We staan hier bij het ras Sound. Heeft net de naam gekregen, je ziet hier ook nog het nummer. Het is een van de nieuwere rassen van Meijer. Ook geschikt voor de biologische teelt. Het is robuust, dat betekent Phytophthora-resistent. Maar ook de robuuste rassen, de nieuwere generatie rassen, hebben ook een sterke plant, zijn stressbestendig. Dat maakt het ook zeker geschikt voor de biologische teelt. Daarnaast zetten we het ook gangbaar in voor tafelexport. Sound heeft een mooie lange ovale knollen met een licht gele kleur. En is daarmee mooi geschikt voor de tafel, maar ook door zijn hogere droge stofgehalte ook geschikt voor de thuisfriet.